Het beddenhuis op de derde etage Zuid-Gynaecologie van het Academisch Ziekenhuis Paramaribo is opengesteld. Dit beddenhuis werd gerehabiliteerd als onderdeel van het project Rehabilitatie Beddenhuis AZP. Periode. We zijn dus nu op de derde etage Zuid. We zijn vorig jaar begonnen met het project. Ieder weet nog dat we dus de vijfde etage ergens rond november hebben opgeleverd. Vernieuwde faciliteiten, vernieuwde zorgomgeving voor de patiënten. We hebben vorige maand de vierde etage Zuid opgeleverd en vandaag staan we dus hier op de afdeling gynaecologie derde etage Zuid. En het is de bedoeling dat we morgen de patiënten verhuizen naar deze afdeling. Het is zeer uitdagend, omdat wij dus de faciliteiten aan het upgraden zijn terwijl we nog patiënten behandelen. Dus er is nogal wat overlast. Wij hebben dus zoveel als mogelijk geprobeerd om overlast te beperken voor onze patiënten. Maar niet alleen onze patiënten, maar ook onze eigen medewerkers, de verpleegkundigen die 24/7 hier op deze afdelingen werken. Met NL begrijpt ieder ook van, hey, kijk, je kan niet rehabiliteren zonder overlast. Dus wij doen er alles aan om dat zo min of meer te minimaliseren, zodat het dus toch wel voor de patiënten en ook voor onze eigen medewerkers naar normale proporties en acceptabel niveau is. Het belangrijkste is de uitdagingen die we dus zien, is dat wij dus iedere keer als we mensen moeten opnemen, patiënten, de doorverwijzingen naar de andere ziekenhuizen. Wij zitten altijd te filteren om te kijken van hey, wie kunnen we inderdaad opnemen. Alleen de mensen die echt hier moeten blijven, die blijven in het academisch ziekenhuis. En de rest verhuizen we dus naar de overige ziekenhuizen, omdat we ook samenwerkende overeenkomsten met hun hebben. Allereerst maken we gebruik van onze eigen faciliteit. Dat is ook als samenwerking overeenkomst die we hebben met het militair hospitaal. Dus mensen worden eerst ondergebracht in het militair hospitaal. We hebben ook geen plek met het militair hospitaal. Verhuizen we mensen vervolgens naar het Slands Hospitaal en dan komen de andere ziekenhuizen aan de orde. Met een naam moet ik zeggen, als je dus kijkt, ook blijkt dus dat we toch dichtbij volle bezetting zitten en desondanks ook nog de renovatie binnen bepaalde porties kunnen afwikkelen. Dus dat zegt wel heel veel over het project. Dus dit is het project die we sowieso gefaseerd uitvoeren. We zijn nu op drie. Je ziet dat inderdaad de medewerkers helemaal zeer ingenomen zijn met de vernieuwde werkomgeving. We zijn dus nu al bezig op de tweede etage. Dus de aannemer die is al bezig met werkzaamheden op de tweede etage. Vervolgens zullen we dan de eerste etage doen. Dus alles zo eerst Zuid. En dan gaan we naar de noordzijde. Dus met daarna leveren we dus het project ergens eind van dit jaar op. En dan hebben we dan een vernieuwde beddenhuis. En dan zijn alle medewerkers die in ieder geval werkzaam zijn in het beddenhuis dan gemotiveerd. Er zijn dus nog een aantal projecten op stapel. We hebben dus gegeven moment ook de bouwwerkzaamheden rondom ons oogziekenhuis, ons eye care center. Dus er komt ook een oogziekenhuis, volledig geoutilleerd met alles erop en aan dat dus nodig is voor de oogheelkundige zorg in Suriname. Dat leveren we dus ergens begin volgend jaar op. Vervolgens zijn we dus nu ook bezig op, met de uitbreiding dingen en mogelijkheden bekijken op onze spoedeisende hulp. Om daar dus met ook wat invulling te geven. Er komt de eerste harthulpunit, zodat we met ook de mensen die met hartklachten binnenkomen zo snel als mogelijk kunnen behandelen. En daar gaan we dus met ook hard tegenaan. Verder zijn we dus ook bezig, dus naast dus de patiëntenruimtes die we in orde maken, komt er natuurlijk ook groot onderhoud. Want dat moet je dus doen, want we hebben ook een tiental gebouwen op het terrein staan, dus die moeten we ook onderhouden, dat gebeurt ook. En dan kijken we dus naar onze, de bezoekers die komen naar het ziekenhuis. U weet dat er hier een parkeerprobleem is. Wij zijn dus nu druk bezig met de DC en met openbare werken om ervoor te zorgen om te kijken hoe wij dus dat stukje rondom het academisch ziekenhuis kunnen verbeteren qua verkeerssituatie, maar ook gegeven moment qua dus parkeerprobleem. Plek. Verder komt er nog een groot project, dat is een parkeergarage, waarbij dus bezoekers geven men natuurlijk, waarbij bezoekers dus op een acceptabel ding dus kunnen parkeren hier op het academisch, op het terrein van het academisch ziekenhuis. Dus met NL hebben we dus een aantal projecten. Dus, als wij dus kijken naar projecten die we dus momenteel in uitvoering hebben, rekenen we erop dat we dus in ieder geval 2021 ready moeten zijn voor dus de next step van het academisch ziekenhuis. We hebben dus niet op directieniveau, maar ook met de Raad van Commissarissen het besluit genomen dat het onderhouden van gebouwen
en trainen. Geen sluitpost meer moet zijn. Het is niet dat wanneer je de middelen niet meer hebt, dan zeg je, hey, dat ga ik nog even doorschuiven naar een volgende fase. Dat mag niet meer gebeuren. Daar hebben we ons aan gecommitteerd. Dus dat betekent dat we op een gegeven moment ook zeer stringent een onderhoudsplan moeten uitvoeren conform de afspraken. En niet zozeer meer wachten van, hey, wacht even, nu hebben we de middelen niet, dus we kunnen nog wel even doorschuiven. Maar dat zal niet meer gebeuren. En daar hebben we niet alleen als directie en RBZ een besluit over genomen, maar we hebben ook de minister van Volksgezondheid erbij betrokken, om te begrijpen dat de diensten die wij verlenen, daarvoor moeten we betaald worden. En als je betaald wordt, dan kan je inderdaad conform de planning die je hebt uitgezet, alles uitvoeren dat je voor ogen hebt. We hopen natuurlijk niet dat er patiënten komen liggen, maar als ze komen liggen, zullen ze vele malen comfortabeler liggen. En natuurlijk, als je in een prettige omgeving bent en je hebt lieve verpleegkundigen en je hebt zo mooi zingende verpleegkundigen en personeel, nou, dan denk ik dat je herstel van jouw eventuele ziekte vele malen prettiger en vlotter zal geschieden. Het slechtst van alle ziekenhuizen was toch wel AZP. En de regering heeft hier een metamorfose renovatieplan in samenwerking met de werkarm van Islamic Bank, OFIT. Maar indien nodig zullen ook de andere ziekenhuizen een beurt krijgen. Maar die zien er toch wel redelijk goed uit. Maar het AZP, heel eerlijk, iedereen weet het, er werd veel geklaagd. Zag er helemaal belabberd uit. En als je nu kijkt wat voor prachtige omgeving er is, nou dan denk ik wel dat de zorg hier in het AZP een paar treetjes omhoog is gegaan. In elk geval, er is net wat ik u zei, een metamorfose. Dus er komen ook nieuwe OK's. U hebt de directeur van AZP dat horen zeggen. Maar ook bij de RGD, ook in het binnenland, Atjoni ziekenhuis, Wanika ziekenhuis, al dat soort projecten zijn bezig in afrondende fase, omdat de regering Bouterse vanaf 2010 bezig is te werken, in elk geval de gezondheidssector op een hoog prioriteitenlijst heeft gezet en de vruchten komen nu. OPIC is een aantal jaren terug in feite bij ons op een medium van het IMF op bezoek gekomen. Zichzelf geïntroduceerd als een ontwikkelingsfonds van de olieproducerende landen, de OPEC-landen. En het heeft als eerste geresulteerd in het medefinancieren van het traject Meerzorg Albina, asfaltering. En het tweede was dus gezondheidszorg. Dat is rond 2014, 2015 waren we klaar daarmee. En natuurlijk zaten wij eerst te struggelen met een aantal issues met onze eigen economie. En naarmate het op gang kwam, zijn ze in beweging gekomen. April 2018 is het contract getekend voor rehabilitatie van het beddenhuis. En in oktober zijn ze gestart. En ik moet zeggen, in rap tempo, tussen oktober en nu, hebben we al 3 vleugels gedaan, wat enorm snel is. Vooral om dus rekening te houden dat het ziekenhuis gewoon door blijft draaien. Dus er is heel wat geschuift natuurlijk en verhuizingen tussendoor. Maar we zien dat dit toch wel resultaten brengt. En zoals ik het begreep, is eind van het jaar, rond november, moeten ze klaar zijn met het volledig beddenhuis. En dan hebben we een nieuw beddenhuis die bijna 50 jaar niet is geïnvesteerd. Je hebt de beelden boven gezien, wat het allemaal betekent. We hebben de blijde gezichten en het gezang van verplegend personeel opgemerkt. Iedereen is een hele erg blijde stemming en ik dus natuurlijk ook. Het totaalproject kost 26,5 en we zijn ook nog bezig met een aantal andere projecten in de gezondheidszorg voor AZP zelf. Dat is rehabilitatie van de operatiekamers, medisch equipment aanschaffen, alles wat daarmee samengaat. Dus ze gaan nog een tijdje met ons bezig zijn en ook het rehabiliteren van polies van de RGD.